Zit toe eens even vlaggen? En mij stek wel een beetje even in als dat leuk vindt. Nou, even op een foto. Want je weet shit. Een puppenwiel laat je er altijd al op, maar als een plakje. Past het nog? Oh. Nou, hoe lijkt het je, jongens? Mooi. Dit is vet. Stoer. Goeiemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Joet ben ik met de Chitsvlog Fruittour in Twizel op basiskwallen. Juist, en ik ga al fruit uit die het laten zien. Dat is hem heen, wat gaan we al leer? Oh, wauw. Ja, ik kan natuurlijk net vloggen en gitaar spelen tegelijk. Iedereen die het wel handig is met vlaggen. Ik zeg hier mijn knalpower trui, hoor. Ja, dat is mijn concurrent, hè, Enzo Knal. Nou, Enzo Knal junior, zit toe eens even vlaggen? En mij stek wel een beetje even in als dat leuk vindt. Nee. Kist, moet net alleen te filmen, de meesten gaan heel vaak naast je. Er is beter dan de klas. Dan ga ik. Het eerste pro ik dat zo sweet, een heerlijke tramwijn. Dan begin bij met leerdochter, wat je erbij. Wauw jongens, dus de Wienelgom die koen dit festival wel een beetje. Oh leuk man. Hoe heet je hem springen? Laat eens zien, hoe heet je hem springen? Nee, dat heb ik gehad. Wauw! En dan even lekker skotje. Oh, super. Wat moest u schillen? Oeh, dat komt. Nou, dat had ik vroeger ooit als kind. Lienig, hè? Geef maar weer lekker zitten, jongens. Hey jongens, wat hartstikke mooi dat ik hier Joet Biem komen mocht. Om fruit uit te delen en om wat te vertellen over de vlag. Ik zou zeggen, ooit een andere keer. Zullen we nog één versje dan allemaal te sluiten? Ja. Dat doen we. Applausje voor jezelf! Nou, ik kan geen applausje doen. Shit. Echt hier? Oh, wat leuk! Nog 8 Nog 8 weekjes, dan krijg je een brood. Oh, wat leuk. Wat een leuk meis. Ja, jongens, en dan leidt je wel even naar juf. En toen kom heen natuurlijk, hè. Nou, even op een foto. Nou, dankjewel. Ja, alsjeblieft. Hey, bedankt, hè. Hotje. Wat een leuke klas. En nou, alleen vlaggers in de dap zat je in komen. Ze kunnen het zelf van mij oornemen. Echt hartstikke leuk. Ik zal op naar huis. Nou, saai jongens. Ik ben inmiddels al wel een schoffertje thuis. Ik ga even de vaatwasser inroemen. En nou wie ik dwaande om het laatste spul van de fotoshoot nog even op te roemen. Want we hier van alles mee hebben we zien. En dat zal ik alleen weer even opvouwen en op een goede plak en delen. Dus dat. We gaan nog iets heel leuks doen. Wij gaan aansen naar de landbouwbeurs in het VEK in Ljouwt. Dus daar heb ik heel veel zin in. We wachten even tot het zakenkwallen is. En Jelke moest eerst nog in een klusje aan, dus daar wacht je nog even op. En ondertussen piel ik je nog mooi even om. Alles even opredden. Nou, zoals dit, die hoeft net op een stokje, die kan wel even opvouwen. Nou ja, en dan aansen dus muis even naar de landbouwbeurs. Een vriendin van mij stiet direct op mijn stand, dus ja, ik ben wel heel nieuwsgierig hoe het er is. Ik ben er nog net jeder geweest, dus even een keer wat nice, altijd goed. En ik denk dat de zaken dat echt wel heel leuk vindt om te struinen, al die machines te zien. Ik weet nog wel dat ik dat vroeger dan ging we wel eens langs van die iependagen bij... ja, weet ik veel, wie van die trekkerdealers en zo'n ding. En dan just die tracks van wow, en dan stiert er heel dichtbij. Dus ik denk dat hij dat wel heel leuk vindt. Dus daar heb ik wel even zin in. Oh ja, en ik ga nog naar je kriesballen scoort. Want we worden het een beetje in die felle tinten dan. Dus schattig, hè? Oh, Jiske. Jiske wil ik dus ik zal even Jiske pakken. Koudboeten, hè? Ja, koudboeten, hè? Mooi hoor. Goed zo, vriend. Kacheltjes zitten mooi, hoor. Lekker warm. Heel braaf. Brave hond. Zag, ik snap het wel. Het is boetkoud, dus lekker binnen. Bikkaat. Nou ja, dit is dus. Nou, een tijger erop. Oh ja, dit vond ik zo mooi. Hier. Ik ga les nee kersentjes hellen. Daar past het heel leuk bij. Blijf.
Nou, ik denk dat vind ik wel heel leuk. Een beetje matchy. Ach, past er nog op, jongen? Want je moet even zien. Een puppywiel laat je er altijd al op, maar... Als een nijplakje. Past het nog? Oh, Kees. Kom eerst, kom maar wel. Kom maar. Kom maar. Doe er maar op, maar wel. Dit is Shin. Past er nog op? Oh, maar is dat Shin zo mooi. Denk je dat is nou een puppy best, hé? Maar mooi, ja. Nou ja, het past nog leuk. Ik ben wel benieuwd. Ga je muus kriesclip al een zien? Van vorig jaar. Echt super mooi. Toen hier we pas een grote kries binnen. Dus check maar even bij, op onze YouTube pagina, Chitsvlag pagina. En dan onder vestjes van Chits. En daar is dan wel kriesclips in. Nou, echt heel groot. Het echt heel leuk worden. Nou, toevallig pak ik dit hetzelfde, jongens. Ik meen dat ik nog hele leuke cupcakes hier nog. Die wilden dan hebben komen. Nou, en ik ben eens nog op zoek naar wat peers en roze. Die gingen ze daar net. Peers had ik al wolfvoer, dus die heb ik besteld. Maar echt veel roze nog net een beetje in deze tint steeds maar. Bijvoorbeeld wat gewoon even een bal of zo. Ah, shit. Je zit wel roze in. Deze vond ik zo leuk. En dat ierbijken er bovenop. Ja, dus daar zit echt wel roze in. Een soort libelles. Die kun je gewoon in de BM klemmen. Mijn klemke erop. Oh ja. Hier heb ik het mooiste. Check dit. Mooie heelweltjes. Leuk toch? Mooie felle tintjes. Ben de haast jongens, ja? Ben de haast erop. Zo nog een cupcakeje. Vond ik zo cute. Dat vond ik wel echt de leukste die. Ik zit nou eigenlijk wat te zien. Ik denk dat peers net eens per se nodig is. Ja, hier zit een beetje. Dan kijk ik beter haast nog in dat roze wat fine. Gelukkig ga ik ze nog net betellen. Dus nog net zo besteld. Ik ga ze in mijn winkel karken. Maar toch op zich naar fuchsia. Een beetje dat fel roze denk ik. In plak van peers. Ja. Nou jongens, ik wacht je op zaken Jelke. En dan neem ik Jim aan zijn mij naar de landbouwbeurs in Ljouwert. Via net te abonneren en te liken. En ik neem je bij mij. Oh. Hast du mooi neer? Ah, goeie. Hé, Wiefke. Bist u een beetje verkouden, hè? Ja. Hier is de camera voor. Hier is hem aanzetten. Ja, jongens, heel doet dat door zichzelf. Hoi. Wat jij eerst je sleepzak dingen? Ja, heel wat een boefje. Maar zit hij een kleermatje geven aan zijn voet. Zit de krul nog even een beetje uit. Het is klaar. Wat zei je? Het zijn klaar mij. Heb je gewoon naar je hele grote trekkers? Is dat wel leuk? Ik denk dat hij ziet er ook wel is. Oh, nou, Ildo is hartstikke verkouden. Was sneu. Ja, een beetje hoesdrang die je krijgt, hè? Ja, schat. Maar zit hier nog even een beetje eraan. Ga maar aan die kant op. Ja? Ja. Dat is een hier. Oh, dat is zo lekker. Hier. En hier? Dat was A. Nee, het was een slokje water. Ja. Ja. Dat is mijn maatje heel. De koekjes. Ja. Oh, lekker, lekker. Niet mijn mem en hij op. Oh, de maatjes opeten. Oh, dat vind ik wel een feest. Oh, lekker. Oh, van mij? Ja. Oh, dank je. Een lekker koekje, jongens. Ik weet hier trouwens echt Zullen we die in het bakje dan? extra Een dik koekje. koekje. Een extra dik koekje. Ja. Nog een koekje? Oh. Dan maar een bakje. Zo, een koekjesje. Doe hier al een koekje in, Hilda. Hilda die had een beetje benauwd. Ik had haar pufke Juster-Jon ook maar weer pakt. Juster-Jon hield het wekker en vannacht. En Ja. ja, ging gebeuren, hè. Ik is toen niks aan doen. Maar ze smoorde bij heel bot, dus ik had toch een pufke maar pakken. Daarna weer wat beter. Dus ja, helaas. Misschien maken we straks nog een puffje en voordat we voort gaan. Ja, dat doe ik ook. Ja. Ja, moesten we zo inademen, hè? En dan, wist dat nog? En dan denk je op de neus. Zo. Daar weer de dikke keutel. Nog hier? Ja. Mem, de poep staat net met 10 uur, hè? Oh nee, zo snel gaat het net, hè? Oh, was het een koekje? Maar ik is net al heel linnig op, ja? Zo ben je, hè? Weet ik nog een koekje? Zaak en grien? Ja. Wilde nog een koekje? Oh, dat is ook een mooi koekje. Waar gaat die maken? Doe maar. Het is net zaken. Met mij maken. Waar nog een koekje? Ik heb En we zijn bij de WTC Expo in het VEC.
Ja, we laten dus verrassen wat hier al hier te doen is en te zien is. Wat ik een beet horen? Die is echt heel sfeer. Het zwieren door, jongen. Tja, je bent ook een trekker, zaken. Ik is de stal met je meidje. Van meer dat een voer aangekomen. Of van voer. Met bovenaan beginnen en dan naar beneden, hè? Zo. Die ene bij de toe. Ja, maar de bovenste vingers. Net me heel vol in. Ah, zo'n beetje verlegen. Gaat er eerst zijn in. Dat is cool. Maar is de shit, hé. Dit is beter dan dat we hetzelfde van maken, dan hè? Hoppa. Dat is geinig. Lekker zacht, hè? Die is mooi. Hé, daarachter is de dekking. Dit is mooi, Hilda. Nou, goeie. Wat hebben we hier al hier? Vertel me eens even. Gaan we dit krijgen? Ja? Snoep. Oh, wat leuk. Even meidje, meer wat? Ja. Is die leuk? Ben maar beginnen. Dan krijg je alles gratis. Ga je ook al? Oh, Derde. wat is het leukst? Derde, dan krijg je een pot snoep. Maar we daar heen, Hilda. En ik ben er nog ergens grote trekkers, want ik zie hier al wel heel mooie melkrobot. Ik ben een beerkrekt. Oh, je bent hier echt correct. Voor de hand. Nou, dankjewel. Doei, doei. Dit is van de Berk machtig natuurlijk. Ja. Wat? Hier, dat ding. Mooi skin, ja. Dat is wat ons bij Paak in de tuin, hè? Zit dit? Ja. Maar ja, ze moet ik broek weer, hè? Die rupband. Mooie skin en rupsband. Echt net Joe. Vies toe dit echt net Joer? Dat is net toe. Soms zegt toe. Oh. Toch wel Joer, hè? Die is nog net. Oh, helemaal omheeg. Wow, die is groot. Allemachtig. Spuitmachine, ja. Al de rest. Tja, dit is een binnen van het werk van Sikke aan. Dan mogen ze wel even in aan trekken. Wil je heel lekker een shit? Hier werkt het Sikke aan. Die zei al, je mij wel even in aan trekken, shit. Oh, ik heb heel mooie politiestwals. Doe op een grote. Wil je dat direct in? Ja, mem die maar even. Zet hem maar in de tas. Dit is cool. Dit is mooi, Hildau. Ben je hem heen, hè? Het dakken. Nee, dakken. Maar hem daar te meen. Wat een meren. Nee, dat mag we die gaan. Oh, dan moeten we die oren hebben. Ja, die had er meer in rijden voor. Maar er zit hier voor. En erachter. Daar zit hier in. Oh, nou. Dit is mooi, hè? Misschien zijn volle knopjes, hè, zaken. Dat is nice, die shit. Er ligt het wel een Paak had extra volle knappers. Nou, net zo volle knopjes. Dit ligt het wel een computer, joh. Machine, hè? Het is gewoon lekker zo. Als je hier is gewoon met dit Ja. type. Wees niet Thomas, dit zit. Schön, hier jouw gas maar. Als die naar voren drukst, dan gaat er naar voren. En Schön. hier is mijn gas. Ja, en die ek. Dan hoest de voet naar de broeken. Ja? Oh, ik kan het gewoon in de hol leggen. Wow. Druk, hè? Ja. Ja, ik kan achter de trekker rijden. Ik zie wel uit voor dit snel. Oh, dit is mooi. Houd me hier mooi. Hallo. En de 10 trekker heel nou. Wat een cool. Dit de grootste zaken? Ja. Nou, shit maar zo. Dit is hier. Hey, Jelke. Nou, hoe ligt het aan je, jongens? Mooi. Dit is vet. Zullen Stoer, stoer. Hij komt er ons kat. Nou, nog niet heel nou, hij is de stoel eruit. Tja, hij komt op de kant. Ze is gevangen. Wat was dat? Hallo. Dit is cool. Ja. Sizeban. Nou, de joekel zaken. Allemaal magisch. Dit viel dat het zo. Zit die daarachter in nog druk? Oh, dat weet ik net. Ja, het scheelt het al. Hoi. Wat is jouw weer eigenlijk? Ze zijn op melk. En het is een melkrobot. Shit. Dat is cool. En dit is de afdeling van die. Man. Dit, net daar staat. Dit is dat. Hallo. Hey! Nou, leuk, vertel eens even, wat is dit? Een melkrobot, zeiden ze toen. Ja, En dit gaat al hier automatisch. waar zit je robot? Nee, daar zit wat in. Wat is dit heel nou?
het zakenpaard. Dat is serieus vet. Wat? Zit ik echt serieus? Ja. Laat je naast het trekken. Nou, dat meer. Wordt er leuk? Ja. Gelukkig weer het mijn nep, jongens. Gelukkig weer het mijn nep. Nou zit heel nou in Hebben jullie iets keeltje? Hoe zag je? Zie je het direct niet? Ziet zaken direct niet? Dat hebben we voor de vlog weer. Nou, dan moet je nou direct even in. Ik heb toen hier dit hier. Ja. En toen hier een zwart. Toen hier een zwart. Mooi en zo. Oh, dat is echt wel wat. Toen zit er direct wel recht. Dit is een mooi plakje hier nou. Mooi kerken. Zijn we hier van de wand? Hallo. Doe nog eens koekoek. Hallo. Dat is allemaal. Zijn we hier van de wand? Heb je heel veel. Tada. Ideaal, joh. Zal ik eens een mooi vervoeren, hé. Houd tegen weer heel stil trekken. Ja. Stap, zei ze. Stap. Doei. Hé, tot hoor een keer. Doei. Nou, dat vind ik cool. Nou jongens, we gaan alles bedelwest. Nog eenmaal ietsje en hij ziet ze praat. Vond je het leuk, zaken, Thomas? Oeh, lekker. Dat mijn komt aan die hand weer. Ja, maar hakbal. Tje. En nu de buizen. Alsjeblieft. Die gaan echt schitterende duiven mooi, jongens. Nou, zeker de moeite waard om een keer naar de landbouwbeurs. Dus ik zou zeggen dat de volgende hier weer is. Even heen, nog heel leuk voor de band. En van alles te zien en te doen. Hey jongens, wij gaan naar huis nog even de wedstrijd van het WK'tje. En dan, zoals ik zei, vond je nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauw toon omheen. En via het net de chillen te downloaden van die tablet is telefoon. Hey, on to night, shitslag!